Num outro tópico, Aruba vira exemplo de lo que se trata implante coclear. En el último año, aquí diferente mucho y adulto con deficiencia de oído hay implante y así nos dan otra oportunidad para escucha. El implante aquí te queda efectuado para Dr. Cabenda y profesor de Holanda, que te visita nos isla para hacer operación aquí. Tiene momento aquí el implante resultado exitoso y te espera que en un futuro es aquí continúa de mesma forma. Durante el simposio de implante coclear aqui diferentes países não assistir para mirar possibilidade para não país não acudir na Aruba para fazer implante aqui possível para não paciente também. Durante o simpósio de semana aqui explica a iniciativa para começar com o implante coclear riba nos isla, mirando a necessidade de paciente riba nos isla. Proyecto que después de hope y esfuerzo vira realidad, camina hoy en día por una cantidad estipulada de implanten anual, tanto para mucha y adulto. Nou, op Aruba worden er jaarlijks zo'n 1200 kinderen geboren, hè? Zo rond 1000, 1200 kinderen. Nou, naar schatting zullen hiervan ongeveer zo'n 6 kinderen met een gehoorsverlies zijn van meer dan 40 decibel, waarvan er 1 of 2 echt volledig doof zal zijn. Hè. Dat heeft te maken met de incidentie. 1 op de 1000 kinderen zal doof geboren worden. Je kan je voorstellen als jouw kind doof geboren is, dat het een ernstige belemmering zal zijn voor de taal- en spraakontwikkeling. Hè, want er moet natuurlijk een stimulatie zijn, wil dat kind te komen tot een goede spraakontwikkeling. Daarom is het heel belangrijk dat de kinderen binnen de eerste 2 levensjaren een cochleaire implant krijgen, omdat die taal- en spraakontwikkeling nou juist in die eerste 2 levensjaren worden ontwikkeld in de hersenen. Daarnaast hebben we ook nog de volwassenen. Op Aruba hebben we ongeveer zo'n 300 hoorapparaatverstrekkingen. En de meerderheid van de patiënten hebben dan een gehoorsverlies die ligt tussen de 35 tot 80 decibel, waarvan ongeveer zo'n 10% een gehoorsverlies heeft wat meer is dan 80 decibel. En 1/3 van dat laatste deel komt uiteindelijk ook weer in aanmerking voor een CI. Dat betekent dat een hoortoestel uiteindelijk niet leidt tot voldoende gehoor van deze patiënten. Después que Aruba hay oportunidad para efectuar operación aquí, Aruba vira ejemplo de nuestra región para implantes coclear. Para esa razón, había una proposición que quizás sea beneficioso para el país de la región, hace uso de Aruba para tipo de operación así, mirando que Aruba ya acaba de completamente preparada para eso aquí. Dat er op Aruba CI-operaties plaatsvinden werd al snel bekend in de regio, onder andere op Curaçao, en al snel werden er enkele patiënten uit Curaçao naar Aruba gestuurd voor de operatie en voor de nazorg. We merkten echter een verschil in aanpak en afspraken. En zo ontstond het idee voor dit. Een samenwerking tussen de oude Nederlandse Antillen en Suriname. Ik ben dan ook heel erg blij om u allen uit de verschillende koninkrijksdelen hier te verwelkomen, en Suriname natuurlijk, zodat we u kunnen informeren over de manier waarop wij het hele proces om te komen tot een cochleaire implant vorm hebben gegeven. Omdat we allemaal in de kleine eilandjes te maken hebben met een klein beperkt aantal mensen met een hoorhandicap, lijkt het niet haalbaar of niet verstandig om op elk eiland, land, Suriname, een hele infrastructuur op te zetten om dit proces te realiseren. Veel verstandiger is om hier een samenwerking te zoeken en onze krachten te bundelen. Wat wij op nationaal niveau proberen te doen, samenwerking met alle belanghebbende instanties, connecting the dots, willen we voorstellen om het voor de cochleaire implantatie en wie weet in een later stadium voor de gehele audiologische zorgverlening in het Caribisch gebied hetzelfde te doen. Connecting the countries. Cada viaje mira más y más la necesidad de implantes coclear, mirando la cifra creciente y preocupante de personas con deficiencia de oído arriba en los países. Jaarlijks worden ongeveer 750 hooronderzoeken gedaan bij FEPO door onze acopediste Olga Versteeg. En in 2014, om een voorbeeld te geven, zagen we bijna 500 nieuwe cliënten. Dus die nog niet bekend zijn binnen het hele bestand.
We zien hierin de laatste jaren een stijgende lijn. En opvallend bij deze groep cliënten is dat er ongeveer 20% daarvan in aanmerking komt voor een hoorapparaat. Een grote groep van die cliënten valt ook in de leeftijdscategorie onder 65. En dat is opvallend, want als in Nederland iemand onder 65 met een hoorprobleem naar de arts gaat, dan gaan er wat alarmbellen rinkelen, want dat is niet normaal. Een van de doelstellingen van de FEPO voor dit jaar is dan ook om samen met Directie Volksgezondheid te proberen te achterhalen of die stijgende lijn in nieuwe cliënten zich voortzet en wat misschien de oorzaak is van dat grote percentage slechthorendheid. Para Noticia Buenoche, Amidaishel Simon.